alle gelovigen dat ze Christus volgen in dit leven en zo eens het eeuwige leven bereiken. Laat ons bidden. Voor de jeugd, dat zij het geloof goed leert kennen en levenslang trouw blijft aan de Heer. Laat ons bidden. Voor allen die een kruis meedragen in hun leven, dat zij van de Heer de kracht krijgen die zij nodig hebben. Laat ons bidden. Voor onze overledenen, dat ze in Gods vrede mogen rusten. Laat ons bidden. Deze heilige mis wordt aan God opgedragen voor ouders Fischer Martens en zoon Huub, voor ouders Horbach Graus, voor onze deken ter gelegenheid van zijn 29e wijdingsdag, voor de kinderen van de basisschool de Diabolo, die morgen de eerste heilige communie ontvangen, voor alle parochianen, voor de overledenen Roger Hamers, die vandaag om 11 uur de uitvaart heeft in de kerk van Haanrade, en voor mevrouw Dols Jansen, die donderdag om 10:30 de uitvaart heeft in de kerk op de Hols. Er wordt ook gebeden voor de dooppellingen van dit weekend, Revon Dankers en Jans Blauw. Ja, iedere keer in mei en in oktober. En dan iedere zaterdag. Mevrouw, het is net 8 uur geweest. Dat zijn toch geen 10? Ja. Altijd. Maar is dit een van de best bewaarde geheimen van Kerkrade of zo? Nee, toch niet. Het zijn meer geheimen, maar dat niet. Hoe lang kom je hier al? Ach, jaren. Jaren. Maria die hoofd, ja. Dat lukt. En wat is er zo bijzonder aan? Ja, dat is gewoon, we zitten, dat is een Maria gebeuren. En dat wordt extra in mei vereerd en in oktober ook. Dan is het ook zo vroeg. En dan is het in mei en in oktober? Dan is de Maria maand. Dan wordt de Maria vereerd. Ja, jij weet dat toch allemaal? Maar ja, zeker. De jeugd niet meer. Nee. Nee, dat klopt. De jeugd niet meer. Maar veel waar. En dat is de koor van de gracht. Ze zingt iedere week een ander koor. Het begint met het kerkelijk zangkoor van ons. Die beginnen met de opening. En iedere week hebben we een ander koor. En die komen dan hier zingen. Dat is gewoon een Maria-verering. Wat zeg je, meneer? U moet komen iedere keer. En niet komen één keer voor. Als we dit geweten hadden, dan hadden we wat kleingeld meegenomen. Ja, precies. Maar wie wisten het niet? Steht trouwens in het kerkenblaadje, dat is bekend al jaren. 1937. Zo, in 1937 is het kapelletje gebouwd? Ja. En hoe lang kom je hier al? 15 jaar, 20 jaar. Hoe ziet je door ingerold? Als inwoner van kerk en van de parochie, ja. En toen dacht je van, dat kon ik ook doen? Ja, dat is de meimaand en de oktobermaand. Hè. Alleen in oktober beginnen we een half uur later, hè, vanwege het donkere weer nog. Hè. Als je kijkt naar de gemiddelde leeftijd, hè? Ja. Is dit een uitstervend iets? Nee, ik denk het niet. Want nu is het eigenlijk nog, het is nu wel druk, maar het begin van de maand is het, wanneer het begint, de eerste keer is het toch wel een man of al 50, 60, 70 zijn er altijd. Maar zit er dan ook jongeren bij? Want dat bedoel ik eigenlijk met... Zo wie in alle kerken, eigenlijk ook niet meer. Hè. Dus morgen met de eerste communie komen ze allemaal en dan is het afgelopen. Maar hoe belangrijk is dit voor oog? Gewoon omdat het mooi is, gezellig? Of is dit ook een spiritueel iets? Een geloofsuiting, ja. In feite wel. En het metmaken in het bos en in de open natuur. Ja, dat maakt het wel heel apart, hè? Dat maakt het heel apart, ja. Fluitende vogeltjes. Alles.
En dan reden we vroeg op de stort. En degene die de dienst voorgeeft, wie is dat? Nee, dat zijn altijd anderen. Dat is de pastoor van Blijreden. Ja. Ja, en dat is de Antonius Blijreden. En dan is er deken een keer en dan komt weer iemand anders. Dan komt iemand van de Paterzee, van het Heilige Hart. Dus die wisselen elkaar af. Hè. Ja. En ook op Schierendam. Ik ben vanmorgen heel vroeg opgestaan. Ik kom uit de gemeente Venlo. Ah, en waarom is die opname? Hè? Ja, we wisten niet dat het hij was. En dan huurt ze een verhaal van iemand dat dit plaatsvindt. Ja, toen zien we maar eens kon kijken. Met dit als resultaat. Ik heb nooit geweten dat... Ja, ik ben niet wel eens geweest, want deze het continuum is hier vlak. Ja, maar ik wist helemaal niet dat hij in kapel was. En dan huurt ze dat verhaal en dan gaat ze eens kijken. Maar dit had ik niet verwacht. Dan zit je van harte welkom in oktober. En wat is het verschil tussen, even afgezien van de jaargetijden, tussen mei en oktober? Dat zijn twee Maria-maanden. Overal. Ja, dat weet ik. Maar gaat dat in oktober precies hetzelfde als ja, nu? alleen een half uur later. Vanwege het donker. En met een extra jasje aan. Dat neem ik af en toe wel, af en toe niet. Zien dit nou allemaal gelovigen? Ik neem aan van wel. Hè. Het zijn eigenlijk ook meestal is het toch wel altijd dezelfde die komen. Dat is 80% iedere week hetzelfde. Nou is het, tot hoe laat duurt het? Nog 10 minuten. Ja, zo afgelopen. En gaat iedereen dan weer naar huis toe? Of gewoon mensen Ja, ik ga dan voor 5 familie broodjes halen. Je gaat broodjes halen? Ja, en dan gaan ze verdelen. Hè. Iedereen gaat eigen naar huis. Gij zijt waardig, heilig onze Heer, de bron van alle heiligheid. Heilig dan deze gaven met het al van die Heilige Geest, dat ze voor ons worden tot lichaam en bloed van Jezus Christus onze Heer. Toen hij werd overgeleverd en vrijwillig zijn lijden op zich nam hij het brood, sprak de dankzegging uit, brak het en gaf het zijn leerlingen met deze woorden. Neem en eet hiervan, gij allen, want dit is mijn lichaam dat voor u gegeven wordt. Toen nam hij na de maaltijd ook de kuip, sprak opnieuw de dankzegging uit en gaf hem zijn leerlingen met deze woorden. Neem deze beker en drink die allen uit, want dit is de beker van het in altijd durende verbond. Dit is mijn bloed, dat voor u en van velen wordt vergoten door vergeving van de zonden. Blijf het doen om mij te gedenken. Verkondigen wij het mysterie van het geloof. Heer Jezus, wij verkondigen die dood en belijden van geen wederkeer dat gij verliet. Zijn dood en verrijzenis, dacht ik God, bieden we aan het levensbrood en de kerk van het heil. Wij danken u wat kunstwaardig kunt op uw aangezicht te staan en uw heilige dienst te verrichten. Zo delen wij de lichaam en bloed van Christus en wij smeken u dat we door de Heilige Geest worden vergaderd tot één eeuwige kudde. Denk toch hier aan de kerk, verspreid over de hele wereld, dat daar liefde voorkomen wordt. Eén heilig volk met Franciscus, onze paus en Frans, onze bisschop, en allen die uw heilig dienstwerk verrichten. Gedenk ook onze broeders en zusters die reeds ontslapen zijn in de hoop der verrijzenis. Ja, alle gestorvenen dragen we op aan uw zorg. Neem aan en laten verschijnen in het licht van uw gelaat. Wij vragen u ontferming over ons allen, opdat we tezamen de maagd Maria, de moeder van Christus, de communie doen, ja. alle heiligen, De kunst van knapper zo, net ergens voor de televisie. waardig begonnen worden de eeuwige levende lachtig te zijn. Die loven Dankjewel. door Jezus Christus, uw Zoon. Ja, dat mag ook gezegd worden. Door hem en met hem in hem. Mijn weekend is weer geslaagd. Zijn die als Godalmachtige Vader, de eenheid van de Heilige Geest hier en nu en tot in eeuwigheid. Amen. Goed, ging nou dadelijk weer allemaal naar huis toe? Ja, ik ga hem weer eten.
En die gaan dadelijk nog met de handbos, met de bejaarden gaan we nog ergens naartoe. Met de handbos gewoon nog. Want dit is het handbos? Nee, nee. Nee? De handbos is zo achteruit, Oh. het groot gebouw. En dan gaan we nog met patiënten. Gewoon nog een toertje maken. Goed, gewoon lekker een stukje wandelen of zo? Nee, dat hebben we voor vrijdag en even gaan doen met een collega. Ja. Die hele prachtig goed in op het Belgisch. En dan gaan we met die bewoners het toertje maken, een bloesemtoertje ongeveer. En dan gaan we bij hem in de tuin, en in een geweldige tuin. En dan werden de bewoners heel goed onthaald. Met koffie en vla en broodjes. En dan goed gebedden in de tuin? Nee, nee. Toch dat je dat zegt? Nee, niet bedden, gewoon. Oh. We hebben een mooie dag voor jullie. Wat leuk. En dat doet Met de je, bewoners. dat doet je vrijwillig? Jazeker, toen al 20 jaar vanaf toen mijn man dood is. Toen ligt er wel. Ja, het springt de lui altijd naar de kerk. Soentjes. Dat is de chauffeur. Nee, dat is ook een vrijwilligster van Ambos. Dat deed altijd de lui naar de kerk brengen. Ja, ze doen dat. En dus als ze weer voor de ze gaat te doen, deze gaat voor aan lui. Maar ik neem aan, de duis wat van de lu, maar ik neem aan dat je dat ook met veel plezier doet. Ja, maar deze niet. Dat moest, want anders deze niet. En hoeveel mensen gaan er mee? En bij ons nu, dan zal het toch altijd 2, 3 bussen zijn. Ja, dat is altijd vrijwillig. Ja, dat is geweldig. Dat is toch heerlijk? Deze de lui toch een plezier. En hoe laat ziet je dan terug? Ja, van 4, 6 uur vanavond. Maar dat maakt toch niks uit? Dat is toch fijn weer. Ja, en hoe doet je dat met eten dan? Ja, dat doen we dan. Ja, dat is geweldig. Dat deed hij ieder jaar, altijd in zijn eigen tuin. Hij had een geweldige tuin. En dat vingen we gewoon geweldig. En de lui genieten. Dat is Ja, genieten. dat is het belangrijkste, hè? Ja, daarom. Want donderdag is een van de dingen een heerlijk geweest. Er was bloemenmarkt, die lui hebben genoten. Ja, dus zo doen we dat. En als die mensen genieten, dan geniet je ook. Ja, logisch, dat is het toch voor. Dat is het toch voor. Fijn. Als weer zou gebeuren, dan kijken of weer aan de gebeuren. Dan zou je het fijn zien als er een oorzaak in me zou Ja, kijken. dat hè? is het. Ja. Dus. Maar ja, dat zien we dan wel. Dat lossen we dan op. En nou is om 8:30, is het weer een heel eind gebeurd. Ja, 8:30, 8:15. En dan gaan we van huis en gaan we voor eten. Maar dat doen we dus al jaren. Doen we al jaren. En dan gaan we de communie halen. Fantastisch.